Het ontwerp voor de vernieuwde Zuidelijke Ringweg is weer een stap verder. Om dit te delen met omwonenden, organisaties en bedrijven organiseert Aanpak Ring Zuid informatiebijeenkomsten. We hebben al vanaf het begin van het project gezegd, we gaan de wijken in, zodat we dicht bij de mensen komen. En dan zie je ook dat het trekt toch meer volk. En als je bij de mensen in de buurt dit gaat vertellen en laat zien van ja, hoe ziet dat nieuwe ontwerp er nou uit. Tijdens de bijeenkomsten worden vele vragen gesteld, maar eentje steekt er bovenuit. Heel veel mensen die willen weten van hoe kom ik van A naar B tijdens de uitvoering. Daar zijn mensen echt heel erg geïnteresseerd naar van is er straks tijdens de uitvoering nog wel mogelijk om bij die Zuidelijke Ringweg langs te komen. Hoe komen we bijvoorbeeld van hier naar Martini Plaza om naar Donau te gaan, dat soort dingen. Ook situatie met andere projecten in de wijk, zoals de inrichting van stationsgebied wat misschien gaat komen, wat voor invloeden dat allemaal kan hebben. De aanpassingen aangaande de route van de Zuidelijke Ringweg zijn uitgewerkt om mensen in staat te stellen zoveel mogelijk mee te denken. Je hebt inspraak. Je kunt zeggen van nou, dit vind ik niet goed of dit is wel goed. Ik denk dat het goed is om gewoon in de wijk de organisatie op te pakken en van daaruit te informeren. Bijna elk kruispunt is wel in beeld gebracht. En er zijn ook voldoende mensen, dat was ook de vorige bijeenkomst, zo voldoende mensen die precies kunnen vertellen van wat er gaat gebeuren. Er wordt wel geluisterd naar je, maar of ze het horen, dat betwijfel ik. Dat horen en luisteren naar is juist wel de bedoeling. Om te kijken van, ziet u ook dingen waarvan u denkt van dat de leefbaarheid, de veiligheid van de wijk aantast, dan kunnen we dat nog meenemen naar ons ontwerpers om even tot te zien van kunnen we daar nog iets aan aanpassen, wil dat. Eén vraag is in ieder geval lastig te beantwoorden. Hoeveel last wij ervan gaan ondervinden gedurende het verbouwtraject, dat kan eigenlijk bijna niemand zeggen. Daarom is het van belang om alle betrokkenen te blijven informeren.